Muziekmarsen en groepen van buiten de stad. En zo staat u voor de maand voor het eerste programma. Show and Marching Band Victory uit Den Haag. En zo staan we op de grote kom. Tot vorig jaar bracht Victory tijdens zo'n middag als u hier vandaag in Haarlem al in de show. Zo heeft de vereniging bijvoorbeeld een aantal jaar geleden thuis opgenomen de assen in de eigen eerste divisie. En een eindivisieerde prijs kon mogen behalen. Maar omdat de vereniging sinds juni 2012 een nieuw project heeft, een part-time lidmaatschap, dat hebben ze in het leven geroepen. En ook daardoor part-time leden heeft, en ook weten de vereniging tijdens dit. En Victory voor vandaag een soort van marsparade, marsparade in het verkeer. Door de sterk wisselende zetting tijdens de revolutie voor veel flexibiliteit van de leden gevraagd. Niet alleen de mensen die show de leden van de show de show de show de show de show de show de de meeste anderen. Ze zijn er trots op dat ze vandaag mogen deelnemen en kunnen deelnemen aan het Zwarte Muziekfonds in Haarlem. En ze willen, dames en heren, maar veel luisterplezier en kijkplezier voor mensen bij de show en Marching Band Victory. Onder leiding van Tattoo met Marco Hopman, die voor ons gaan spelen. Fort Round, To Be Wild van Steppenwolf, dat heeft u al gehoord inmiddels. En daarna Matrimony, Wilmer Machado, Just There to Impress en Hollandse muziek. De marching, de show en marching band, moet ik zeggen, de show en marching band Victory op de lijn van Tattoo met Marco Hopman. Nu op naast gaan.
auftritt.